Sorry, thank you. Sorry. Wait, was Jovan? Hallo, was Jovan? Wie was Jovan? Jesus Christ. Nina, jy's hier. Jy weet jy sê hy's nes jou pa, dat jy stuk gemors is. Baie geluk het jy het my oë oopgemaak. Jy's net soos hy. Dondergang, Jovan! Jovan! Ik ben pad uit. Jovan! Jovan, wat een donder gaan hier aan? Oh, groter. Jy's hier. Ik moest al die pad van Wildersdorp terugrijden. Ze zei, ik op die gebeld. Hij heeft mij gezegd, mensen gaan de muziek tot de klus staan voor. Wat gaat aan met jou? Jij bent niet hier. Ik is nog niet klaar met jou.